2020. Via 2 minivoer is uiteindelijk mensen doen lachen op onze manier. Vaders, moeders, luister hier. Gun jezelf een bom plezier. Stop je zoon een wapen in de hand. Zorg dat hij graag spelen gaat met zo'n leuke handgranaat. Gooi zijn speelgoed in de prullenmand. Zo koop meneer een geweer voor je jongen. Leer hem goed hoe daar moet mee omgesprongen. Want je jongen is nog klein, hij zal gauw volwassen zijn. Een onschuldig kind in hem niet snel verdrongen. Koop meneer een geweer voor je jongen. Leer hem goed hoe daar moet mee omgesprongen. Want je jongen is nog klein, hij zal gauw volwassen zijn. Een onschuldig kind in hem niet snel verdrongen. Dank je wel. En ik heb ook vandaag ons nieuwe logo ontwerp, onthuld eigenlijk. Het open tentoonstelling cartoonwandeling. Dus dat is eigenlijk getekend door Leslie Sauris. En dat wil ook zeggen dat we met dat logo hebben ook de auteurrechten. Zodat we altijd met open tentoonstelling cartoonwandeling is eigenlijk ook wat beschermd eigenlijk, ja. Zomercartoonwandeling 2020 voor geopend. Uiteindelijk hebben we geprobeerd om zeker de mensen proberen te bewegen. Maar wij werken zo mee naar geschiedenis, natuur. En ook zeker dat de mensen meer kunnen lachen. Want ik denk dat veel mensen toch tegenwoordig zo thuis blijven. Of niet echt veel, niet veel dingen doen. Maar ik vind dat het belangrijk is dat de mensen kunnen lachen weer. Dat is ook wat belangrijk worden voor ons om toch... Impen, Wanzee, dat ook een stuk is van leden, om daar ook die cartoons te doen. En ook, het is niet alleen de cartoons, denk ik. Het is ook voor mensen buiten leden, om te weten wat die nou is van de omgeving. Ik wil al de cartoons zien, ook aan de wedstrijd deelnemen. Ja, we hebben als formulier, we gaan dat proberen zo goed mogelijk te doen. En ja, in mijn eigen gemeente, daar wil ik zeker naartoe komen. Maar wandelen is voor mij wel het bijzonderste. Ik ga mij niet de moeite doen voor die cartoons te tellen. Ik ga er wel naar kijken, maar ik kan ze niet tellen. Maar die opening is wel fantastisch. Hè? De zanger daarbij, de zangeres daarbij, dat is wel fantastisch. De cartoonwandeling is volledig bewegwijzerd en bedraagt zo'n 9 kilometer. Ze brengt ons langs 15 locaties met cartoons van Belgische cartoonisten. Ja, er waren wel veel grappige bij. Het was vooral over de tijd van nu, maar het was wel grappig, ja. Om in een groep te doen is ook wel tof, om een keer weg te zijn nu. Onder de tientallen wandelaars ook enkele cartoonisten die hun eigen cartoons kwamen ontdekken. Ik ben Nicola Hendricks en al 20 jaar cartoonist. Ik ben vooral begonnen met cartoonwedstrijden. Dat heb ik toch een tiental jaar gedaan. En nu eigenlijk vooral bezig met cartoons voor Europe Diplomatic magazine. Een politiek magazine dat ook in het buitenland wordt verspreid. En ook illustrator van kinder- en prentenboeken. Ik ben nog maar net eigenlijk gestart in de lockdown nu. Ik denk dat ondertussen wel al een eigen stijl is geworden, maar dat is natuurlijk nog zoeken, hè, met dat nog maar net in de kinderschoenen staat. Maar het is wel ondertussen al, denk ik, een herkenbare stijl geworden, aangezien dat ze ook allemaal in zwart-wit zijn bij mij. Dus ik hoop dat mensen ze gaan herkennen als Lize Kribbels. Via het park van Meessen gaat de wandeling naar het centrum van Leden. Ja, het is mooi. Grappig. Onze tocht brengt ons naar geitenboerderij De Klaverlochting in Impe. Een tussenstop waar je kan genieten van een drankje of een ambachtelijk ijsje. Ook een bezoekje aan de geitjes is mooi meegenomen. Na de stop in De Klaverlochting gaat de wandeling naar het Koningsbrugje in Wanzele, om dan terug te keren naar de 15e en de laatste locatie, de omheining van de kringlooptuin. Als afsluiter van de wandeling was er een optreden van accordeoniste Astrid Sioen in de tuin van Herberg Koning Ezel. Ja.
vandaag was de opening en dan ben ik tot de laatste zondag van augustus. Altijd vrijdag, zaterdag, zondag. En we hopen dat er geen mensen komen.